Nou, we wilden nummer 1 is hebben. We zijn er gewoon voor gaan zitten in een oefengebouw. Fondsgebouwtje in Voorschoten. Het orkest is klaar, keyboards, synthesizers, alles. En maar verzinnen. Nou, een beetje mooi schema, wat klinkt lekker op dat ding. En zo kom je met al ideeën die je had, mengen dat allemaal bij elkaar. En zo ontstaat op een gegeven moment een nummer. En op een gegeven moment dachten we, ja, nu hebben we het. Dus we belden, ik kon komen luisteren. En dan keurde hij dit goed of af. Hij hoorde het, ging hem uit zijn dak. Dit is geweldig. Dat was de kwestie van de tekst erbij en hup, opnemen. Maar dat bestond alleen maar op gitaar. De rest wij bezochten de toevoeging met z'n drieën zingen. Die koortjes die klonken echt te gek. Ja, dat is nog een extraatje. Ja, zoals het, dat kwam dus door die mellotron. Het arrangement is er al meteen, terwijl je speelt. Het is meteen, klinkt het ook. Ja, want er stond één keer een mellotron in de studio. En dan herinner ik me nog, en daar waren we helemaal weg van. Ja, volgens mij was het die trombone-solo die eruit kwam ineens. Ja, dus ontdekten we dat het niet alleen maar strijkers waren, ja, dus dat je ook echt goede soloblazers. Ja, dingen was alleen niet te vervoeren. Dat werd meteen vals, weet je. Ja. Dus ze konden nooit meer live optreden, dat kon niet. Maar in Engeland had iemand zo'n ding uitgevonden die je op stage kan gebruiken. Nou, die werd toen gewoon subiet gehaald. Ja. En toen konden we verder. Ze wilden per se een mellotron. En dat is ook een onderdeel van de sound van Earth geworden natuurlijk. Ze gingen met de boot naar Engeland, zo ging dat toen. Een mellotron halen. En dat is gelukt. En daar waren ze ook heel vroeg mee begonnen. Ja, Journey heeft hem opgehaald met Wijnand. Ja, de Rodi. En toen werd het alleen maar toetsen natuurlijk, dus als je handen vol aan. En dan in combinatie met een Hammond-orgel en zo, dat is echt een mooie orkestbak. Het was ook een bepaalde manier van spelen, hè? Want een toon duurt 9 seconden. Dan is het bandje afgelopen. Maar dan moet je hand optillen en dan schiet je die bandje weer terug. En dan kon je weer. En zo krijg je ook een manier van spelen die ook heel apart klinkt natuurlijk. Want iedere keer stopt er ergens een nootje in dat akkoord. En dan komt weer terug. Nou, dat hoort er allemaal bij. Het is allemaal nieuw. En niemand heeft het ooit zo gedaan. Het is allemaal uitvinden. Heerlijk was het. Van die nieuwe dingen die te gek klonk. Ja, ik denk dat Memory is de eerste mellotronplaat. Dat is, ja.